Dan gaan we over naar het vaste onderdeel van dit programma, Banken met Dree. Dree Peters is ergens in Midden-Limburg. En Dree, hoe bussen vandaag? Zo te zien bussen naar binnen gegaan. Ja, ik heb net mee mogen maken een geweldig evenement hier bij de Zonnewiezer in het Remuntjeveld. En de Zonnewiezer heeft metgedaan aan een prachtige wedstrijd om ouderen dichter bij de kinderen te krijgen. Eigenlijk is het een wisselwerking. En dat is door deze mevrouw Els een beetje in gang gezet. Els, vertel eens even, Gert. U hebt het gelezen, als je denkt, verdomme het. Nou, zo eenvoudig is het ook niet. We werken al 5 jaar samen met een bejaardenhuis in de stad, de Pollard. Het godshuis voor de mensen uit Remun. En die doen een nauwe samenwerking met de Riki Stichting proberen ze jong en oud bijeen te brengen. Want voor onze leerlingen die uit een gemeleerde wijk komen, is het ook heel leerzaam om te kijken wie is dat in een bejaardenhuis. Want veel culturen, daar zitten ouderen niet in een bejaardenhuis. Kijk, Marokko kent geen bejaardenhuis, maar hier is dat even anders. Dus voor ons leerlingen is dat heel interessant om ook die dingen te zien. En daaruit vanuit die stichting zijn we uitgenodigd om in de week van de eenzaamheid. Ja, zijn we uitgenodigd om mee te doen aan een project Kinderen portretteren ouderen. En daar is dit door ontstaan. En dan is dit de man van de Riki Stichting? Ik werk bij het Nationaal Ouderenfonds. Wij proberen mooie dingen te doen voor ouderen. Er zijn 1 miljoen ouderen in Nederland die zich eenzaam voelen. En daarvan zijn er ongeveer 220.000 extreem eenzaam. Dat zijn mensen die 1 sociaal contact per maand hebben. Nou, dat is natuurlijk schrikbarend weinig. En daar proberen we middels allerlei mooie projecten en diensten heel veel aan te doen. Onder andere het project Jongeren portretteren ouderen. Dat doen we inderdaad, wat Els ook zegt, samen met de Riki Stichting. Waarbij het doel is eigenlijk om jong en oud bij elkaar te brengen om van elkaars leefwereld te leren. Het schilderen is eigenlijk een middel, maar het is wel een leuk middel. Want je leert schilderen en je leert contact te onderhouden met ouderen. Of dat nou je eigen opa of oma is. Of mensen uit de buurt, uit de omgeving, uit een woonzorgcentrum. Ja, dat is prachtig om mee te maken. En u was vandaag hier om de prijs uit te reiken. En dat hebben die kinderen met heel veel liefde ontvangen. Maar er is geschilderd en ik ga even naar de man die daar een beetje hand- en spandiensten bij verleent. Een kunstenaar. Dan moet ik dat even, want deze man spreekt ook natuurlijk Nederlands. Ja, fantastisch. Ja. Als je maar blijft geloven dat kinderen ontzettend veel fantasie hebben, ja, dan kom je heel eind. Ja. En in kunst is het heel belangrijk dat je met je hart werkt. Nou, ik heb gemerkt dat de kinderen echt heel spontaan vanuit zichzelf werkten. Ik heb niet veel aan hoeven te geven, alleen van op bepaalde dingen te letten, maar verder deden de kinderen het zelf. Ja. Geweldig. Als ik rondkijk naar de schilderijen en ik heb ook de oudere mensen gezien die in ieder geval op die portretten staan zoals ze hier uitgebeeld zijn. Dat is prachtig. Els, nu door druk en dan begint ze met zo'n project met hoeveel groepen? Alles bij elkaar hebben groep 3, 4, 5 en 6 hebben meegedaan. We hebben hier de aula een beetje omgetoverd in een atelier. Ja. En daar hebben we een week voor uitgetrokken. En elke morgen was er een andere groep die samen met Chris aan de slag kon gaan. Het doel van de Riki is jong en oud bij elkaar brengen. En dat is ook letterlijk gelukt. Een leerling heeft er een oma aan overgehouden. Ja, ik heb dat even, daar word ik wel een beetje totaal van onder de indruk. Ik heb denk, wat gebeurt nou hier? Dus een meisje van een jaar of 10 denk ik, die gaat door dit project, krijgt zij kennis met een oudere mevrouw. En zij vinden elkaar, dus ze heeft in het verre land waar zij eigenlijk roots heeft, geen oma meer en vindt hier een oma. Ja. Ik was daar even, dat heeft een grote indruk op mij gemaakt. En trouwens op de meesten die aanwezig waren. En dat is wel fantastisch. Dan breng je natuurlijk oudere mensen met jongere mensen bij elkaar. Ja, we hadden bewust gekozen voor de buren. Daar zit een flat hier bij ons naast waar 50-plussers wonen. Die hebben we er ook bij betrokken en ja, daar is dit door ontstaan. En allebei zijn ze heel blij met elkaar. En zij zegt, ik heb nu ook een oma. Ja, geweldig. Dat was een grote indruk. Chris, je bent ook voor de volgende keer weer te vangen voor zoiets? Als ze me vragen, graag. Ja. Ik vind het leuk om met kinderen te werken. En ik vind het wel belangrijk dat kinderen ook steeds meer hun fantasie kunnen laten werken. Want dat is ook al wat minder aan het worden. En ik vind het gewoon leuk om te doen.
Willem, nou even naar jou toe. Dat is jouw professie. Maar wat kunnen we doen aan die eenzaamheid van die ouderen? Je komt 150 kilometer hier naartoe reizen om de prijs. Want dat moet ik even zeggen voor de kijkers thuis. €1500. Wat ze met de ouderen samen, ik heb begrepen, ze doen het met de school samen, maar dat maakt niet zoveel uit. Winnen toch €1500, dat is een prijs aan verbonden. Maar hoe bereiken we die ouderen? Hoe komen we achter die voordeur van die eenzame ouderen? Want dat is het grootste probleem waar wij mee zitten, hè, in dit land. Ja, dat snap ik, dat ben ik ook met je eens. En dat is ook best ingewikkeld, want veel mensen die eenzaam zijn, zullen niet zeggen dat ze eenzaam zijn. Of dat ze zeggen, ik voel me wel eens alleen, maar het gaat prima met me. Maar goed, als vrienden en bekenden wegvallen en als de motoriek afneemt, als je een rollator krijgt waardoor je de trap niet afkomt, ben je minder mobiel en dus kan je minder snel naar buiten. Ouderen kunnen ons bellen, het Nationaal Ouderenfonds, en dan gaan we kijken wat we voor ze kunnen doen. 0800 1325. Geweldig. Ik zou jou zeggen, ga vooral door met de projecten om die ouderen uit die eenzaamheid te houden. Chris, geweldig dat ze die mensen allemaal hebben bijgestangen om dit te kunnen schilderen. Ja, en Els? Eigenlijk was de prijs een schoolreisje voor de winnende groep. Dat was de groep van juffrouw Brit. We hebben te horen gekregen dat we €1500 mogen spenderen. Ja, om dat voor een groep op te maken. De Zonnewijzer is een vreedzame school. We willen het gezellig haaien voor iedereen. Dus dat hebben we samen afgesproken. We gaan get bedenken hoe alle groepen die met hebben gewerkt er ook allemaal plezier van hebben. En dan moeten we nog even over... Ja. Dus de €1500 gewoon niet alleen door de groep die geschilderd hebben, die gewonnen hebben, maar die werden dus verdeeld, heb je begrepen straks, met de hele show, met alle leerlingen die, het geweldig. Ja. En zo vooral met ons, zal ik zeggen. En Chris bedankt, Willem bedankt, kom goed thuis, weer 150 kilometer, weer terug naar huis. Ik ga ervoor. Goed zo, je gaat ervoor. Els bedankt. Ja. En we kijken nog even, de cameraman noemt nog even een paar van die prachtige schilderieën. Het winnende schilderie is dit schilderie, daar hebben ze met gewonnen. En daar is de €1500 voor uitgelopen. En de rest zijn allemaal schilderieën van opa's en oma's uit de week. En een dijk ook nog. En voorzien ons de volgende week weer. En misschien dan weer met een programma waar ook kleurige gezichten bij zijn betrokken. Dat zie je ook. Voorzien ons op TV11. Dat is u zelf.